oog wil ook wat. Ja. Oké, dan gaan we nou even een nummer. Ja, die gaan we eigenlijk van de setlist al hellen, want daar hebben we eigenlijk een acteerd voor. Oh, dan krijg ik zetting in, maar dan mag ik eigenlijk pak weer een coolbox. Wel. Ja, even zien, gaan we een nummer. Nou. Nee, die doen we goed net. Die doen we goed net, nee. Oké, nou, klaar. Dan doen we die wel eens taakgift of zo. Ja, een beetje autistisch. We kennen het al weken van wat is dit zo. Maar even zien, we zullen elk LFT spelen. Maar daar houden we een arteerd voor. Maar ja, waar kan het noemen hoor? LFT? Dat betekent leuk voor thuis. Jawel, hè? Oké, je had eigenlijk iets van de baas zeker. Ja. Nou, dat noem ik hier door Jatte van de baas. En ook dat hele nummer is net zo interessant, maar ik geef om het einde. Wat je van de baas ja te kennen en dat zou ik nog even heel snel doen. Brandbril, verfblik, een domme kracht, een laadspreker, zoeker, kondies, kettingtak, schimmer, middel, lampen, pet, een sliepskief, een arkbak, bokkenboord, Stanley, meis, batterij, een laaskap, acculader, sleutels uit, skietpapier, keukenrollen, afwasmiddel, koffiemok, antivries en multispray, LFT. Witte stift, zwarte stift, schroevendraai, zeer op een shirt, leer, tapset, bako, koffiemok, een hoeklijn, plaatwerk, aluminium en RVS, teffeltape, borgmoel, kopertrie en cycloflex, romaat, skomaat, akkerbor en multiplex, sleeptoon, laskerij, LF. Dankjewel, dankjewel. Oh, dat ben prudde worden. Dat ben prudde worden in één keer. Oh, nee. Ja, wel knap, hè? Voor iemand die vroeg mijn busken is kwalijk. Ja, en dan denk ik wel eens bij mezelf, misschien had ik mijn roeping wel een beetje mist. Oh, nee. Ja, dat je zelf volle woorden in één keer doen kennen. Dacht ik van, misschien hier ik ook wel beter een rapper wijzen kunnen. Dus, dat lijkt me wel eens even wat om te bezieken.